Joekskapel, de keteleers komt eraan. Zo te zien hebben ze hier nog een fijne antieke wagen op de kop weten te duikelen. Maar zo zuisten ze tegenwoordig niet meer. En dan ben ik niet alleen ik benieuwd, maar ik denk heel veel mensen in Tegelen wie de nieuwe steiler Duvelswagen eruit ziet. En hij komt volledig in beeld. Een enorme draak met een gevierlijke kop voorop. En je ziet het erachter al, hij rookt zoals alle Duvelswagen gerookt hebben. Lekker. Leeggevende ogen die aan en uit blijven knipperen. En zelfs twee voelsprieten helemaal bovenop de kop. Midden op de draak een ketelhuisje en daarachter de ketel zelf. Waarin bij het ketelgerecht de mensen die van alles kwaad en verkeerd hebben gedaan, werden geschreeuwd of gebrand.